We zijn momenteel volop bezig met de uitvoering van een dijkversterking van de Lauwersmaardijk. Verleden jaar zijn we begonnen met de uitvoering. Aan de boetenzijde wordt de hele oude bekleding, of 4,5 kilometer, wordt vervangen. Verleden jaar hebben we een lietse kilometer in en nu willen we eigenlijk dit hier de resterende terrein een hele kilometer doen. Nou, de voorbereiding eigenlijk van deze dijkversterking is begonnen in begin 2018. We hebben verleden jaar in 2019 heel wat de zomerperiode de uitvoering opstarten. We kunnen net ontwerpen tussen 1 oktober en 1 april vanwege het stormseizoen. Dan moet de dijk weer veilig wezen. Dus we hebben nu weer een jaar hier de tijd om verder te gaan met de dijkversterking. En we willen in 1 juli 2021 het hele project willen we opleveren. Wij toetsen de zeedijk eens in de 12 uur. En die blijken dat de bekleding aan de boetenzijde van de dik weer net meer goed. Het is heel oud asfalt, van 50 jaar oud. De dik is nog 50 jaar. En die moest hoognodig vervangen worden. Toen hebben we de hele dik verder onderzocht en heb ik gezien van wat moet er dan nog meer gebeuren. Als je toch 1 keer aan de slag gaat, dan word je alles in 1 keer goed van. En we hebben gezien van wat is dan de komende 50 jaar nevens de huidige inzichten nodig. Dus een soort veiligheidstoets. En toen bleken dat de hele dik eigenlijk volledig een nieuw profiel krijgen moest aan de boetenkant. Dus een nieuwe bekleding, nieuwe steenbekleding onderop, nieuwe asfaltbekleding krijgt het. En er komt ook een heel nieuw profiel in, zodat hij ook weer overslagbestendig is en voldoet aan alle eisen nevens de huidige inzichten. Deze dijkversterking is onderdeel van het Hoogwaterbeschermingsprogramma. Dat is een landelijk programma waarbij alle diken, primaire keringen, dus zeedijken, duinen, maar ook rivierdijken, die worden dan alweer toetst. Dus beoordeeld ben ze nog goed en daar waar ze net goed binnen, worden projecten van maken. En die projecten worden geprogrammeerd. Maar het uiteindelijke doel dat in 2050 alle diken, alle primaire keringen van Nederland weer op water binnen. Het Hoogwaterbeschermingsprogramma is de grote subsidieverstrekker voor deze projecten. Duurzaamheid is een aspect wat we meenemen bij het ontwerp van de zeedijk. En zoals je hem hier achter mij zien kennen, hier is al hier gevreesd asfalt van de oude asfaltbekleding. Dat broeken we weer als fundering voor de nieuwe asfaltbekleding. En daardoor hebben we minder asfalt nodig, we hebben minder groen nodig. En dat bespaart op de kosten, maar het is ook heel positief qua duurzaamheid, qua CO2-uitstoot. Hetzelfde geldt voor de oude blokkenbekleding, die ik toetst weer, maar die broeken we weer op een andere manier. Eigenlijk van de teen van de dijk, de onderzijde van de dijk, die moet ik weer beschermd worden in golven. En daar broeken we die oude blokken weer voor. Het is een hele logistieke uitdaging, want alles moet je plak vinden op de zeedijk. Het transport, de werkzaamheden, maar ook de depots van vrijkomende groen, vrijkomend asfalt, moet je ook plak vinden. En als het maar ergens stokt, bij een onderaannemer, bij een aanlevering van materiaal, dan heeft het vottendale consequenties voor de planning. En daarvoor hebben we besloten dat wij de dijkversterking gaan we uitvoeren in dijkvakken. Dus we gaan net de volledige resterende terrein, hele kilometer in 1 keer iepen trekken. Maar we knippen het op in stukjes. We zorgen dan op dat moment van, kan het veilig en kan het net. Hebben we het voor 1 oktober weer dicht voor het begin van het stormseizoen. En dat we dan zeggen van het kind, er zijn weinig risico's. Heel wat iepen gaan we met de dijkversterking bezig en is het klaar, dan gaan we weer naar het volgende vak.